Net als vorig jaar neemt RN7 dit jaar weer een groepje lopers mee in de voorbereiding op de 7 kilometer van de Zevenheuvelennacht. Woensdagavond stond de eerste training op het programma. En ondanks dat het een regenachtige avond was, weerhield dat de RN7-lopers er niet van om hard hun best te doen. Voorafgaand aan de training werd een uitgebreide warming-up gedaan. En daarbij mocht een goede loopscholing uiteraard niet ontbreken. Zodra de spieren goed warm waren, begon het echte werk, het hardlopen. Uiteindelijk liep de groep zo'n 6,5 kilometer. Volgende week staat er een intervaltraining gepland.